Dank u, by the way, om er terug bij te zijn en te kijken naar een van mijn video's. Ik moest ook een shout-out geven aan de Instagram-groep. Ik weet niet of dat een privégroep is, of enkele chatgroep, of dat een pagina is. Maar aan de hashtag JSquad-groep. Hey guys, hoe is het? Voor de mensen die aan het kijken zijn, welkom. En als je wilt weten hoe dat ik al deze op mijn gezicht gesmeerd heb, blijf dan zeker kijken. Hey, mijn naam is Tom of Tom V Makeup en welkom bij een nieuwe video. Ik heb vandaag een beetje keelpijn, dus ik ben vandaag thee aan het drinken. Maar er zit nog geen thee in mijn water, dus een klein ogenblikje. Lipton. Thee is best wel lekker eigenlijk. En vandaag, natuurlijk, heb ik een green tea gedronken. Want vandaag gaan we een make-up look doen die geïnspireerd is op groen. En ik heb hier het laatste paletje van Colourpop. Dit heet Just My Luck. En daar ga ik vandaag mee een make-up look doen. Een beetje in de trend van de Barbie look, maar dan in het groen. En met veel meer glitter. En met Swarovski stenen in het groen natuurlijk. In emerald. En we gaan er ook een klein beetje gold in implementeren. Voilà, dus het is het laatste paletje van die series van die Colourpop. En dan hoop ik dat ik binnenkort misschien iets nieuws heb van producten die mij kan inspireren om de nieuwe make-up look te doen. Dus als je mij wilt zien transformeren in een soort hulkachtige figuur. Nee. Ik heb besloten om mijn eigen niet helemaal groen te maken. Ik ga wel mijn haar, mijn baard en al de rest wel groen doen. Mijn gezicht niet, maar ik ga wel vooral mijn ogen in de groene make-up look steken met het Just My Luck oogschaduwpalet. Ik heb dat trouwens gezien bij Nikki Tutorials. Ja, ik volg Nikki Tutorials ook. Ik bedoel, I'm into make-up. Of course I'm gonna follow Nikki Tutorials. I mean, she's like the YouTuber als het op make-up aankomt. Voor mensen die Nikki Tutorials nog niet kennen, go check her out. Come on. Anyway. Maar sowieso, ik had dat paletje bij haar gezien. Zij haat de kleur groen. Ik haat de kleur groen niet. Maar ik vond dat gewoon een kei mooi paletje en eigenlijk heb ik dat gewoon bij besteld toen ik Colourpop besteld had. Dus als je dit wilt zien, blijf dan zeker kijken. Ah, en dank je ook aan mijn buurman om mij fantastische nieuwe theetassen te geven. Thank you, Toby. We moeten nu terug gaan sporten. How are you doing? Laat het mij gerust weten in de reacties hieronder. En voor de rest, voordat ik het beeld zap, ik ga hoogstwaarschijnlijk terug een beetje een groenachtig iets op mijn face hebben. Foundation. En ik ga vandaag ook mijn wenkbrauwen wegwerken. Ik kan dat off-camera doen, dus niet op het beeld, want dat duurt gewoon super lang. En ik zie jullie zo terug. In real time mag ik waarschijnlijk 3 kwartier later pas terug voor de camera komen. En voor jullie gaat deze gebeuren in 1 vingerknip. It's oozy and it's green. Alright. En we zijn terug. Zoals ik al zei, heb ik mijn huid gedaan. Ik heb mijn wenkbrauwen weggewerkt. Ik heb ervoor de Elmer's Glue Stick gebruikt. En daarover een transparante poeder van Kryolan, terug Elmer's Glue Stick, terug transparante poeder van Kryolan en de brows were gone. Daarna ben ik de brows en de huid gaan egaliseren met de Cover Stick Foundation van Missauda Milano. It's full coverage. Dan heb ik natuurlijk mijn baard en mijn non-existing hair, mijn baard en mijn haar, heb ik kleur gegeven met de UV Green Color Sprays van Kryolan. En ik weet niet of je het kunt zien, maar er zit ook wel wat glitter op mijn baard en op mijn hoofd. En daarvoor heb ik de Kryolan Glitter Spray in een groene glitter gebruikt. Dat is dan deze. Ik heb ook een oogprimer opgedaan. En dan gaan we starten met de Just My Luck oogschaduwpalet van Colourpop. De kleurtjes van de Colourpop Just My Luck palet zijn niet zo fel als de kleur die op mijn haar zit en op mijn baard. Maar er zit wel een vrij gifgroen kleurtje in. En wel qua, zeg maar, wat muntgroene kleuren, die sowieso wel zullen zorgen dat de ooglook genoeg kleur krijgt. Er zit een spiegeltje in, zoals ik de vorige keer ook zei bij de Oulala palet. Ja, ik heb er nog niet goed over nagedacht wat ik waar ga gebruiken. Dus ik ga starten met de middelste kleur, dat is dan deze. En dat is de Mary Jane. En dat is een gifgroene kleur in een, zeg maar, iets glanzende tint. Dus ik start met de Mary Jane. Ik neem die nu op mijn borstel op een 231 Zobeva brush. Een luxe petite crease. En deze. Ik ga die ook ineens naar boven uitwerken. Dat is een gifgroene kleur die superveel glans geeft. En ik ga misschien voor de binnenkant eerder kiezen voor het kleur de Kiss My Has, deze. En dan voor de buitenkant ga ik naar die Act Natural. Ik ga deze ook weer op een
compacte borstel nemen. Dit is de My All Over Shadow van MyKit Code 1.23. Oeh, dat is iets matter, dus ik denk dat ik daar meer fallout van heb. Jullie kunnen dat niet zien, maar er is heel veel fallout. Op het moment dat ik in dat paletje ga, in die kleuren ga, komt er heel veel poeder los. Dus een toch iets drogere textuur van oogschaduw. Dan ga ik in Act Natural voor de buitenkant. En ik ga in de Mo Mamba. Ga ik hier zeg maar een beetje de crease terug aanzetten. Met een donkerder kleur. En met een fluffy kwast ga ik die twee kleuren een klein beetje gaan blenden met elkaar. Dus een klein beetje van die Kiss My House op een kwast nemen. Dan ga ik met een iets puntigere kwast, en dit is de Luxe Petite Crease 231 van Zoeva, in de Kiss My House terug. De iets lichtere groene. Dan ga ik dat hier een beetje als een soort van transitiekleur gebruiken om dat iets lichter te maken. Of een beetje een soort van blending te creëren. En de chances are, dat zijn deze. Dat is een allerlichtste groene. Dan ga ik daarboven nog gebruiken. De kleuren, de meeste groene kleuren zijn meer blauwgroene kleuren dan echt groen-groen, dan dat gifgroen. De binnenste ooghoeken. Draaiende bewegingen om dat mooi te gaan blenden. Ik ga een schone kwast nemen. Dit is de Luxe Soft Crease 221 van Zoeva. En daar wil ik toch... Ik wil echt zorgen dat die kleuren niet te afgeleid zijn. Dus ik wil die wel mooi gaan uitblenden. Dus ik ga telkens een klein beetje van dat product op mijn kwast nemen. En die kleuren een klein beetje meer gaan opbouwen en tegelijkertijd ook wat gaan uitblenden. Dit is met de kleur Chances Are. Met de platte kwast hier de Zoeva 234 in Luxe Smoky Shader. Ik ga terug in die Mary Jane, dus dat gifgroen, dat glans die hier op midden zit. Dan ga ik hier onder mijn oog, juist onder waar dat licht staat, op mijn bovenooglid. Met kleine strokes naar beneden. Weer een beetje uw huid opspannen. Dezelfde kwast ga ik die klein beetje uitwrijven op mijn hand. Dat het meeste product eruit is. En dan ga ik in Act Natural. Met die kleine shader. Ik in de Kiss My House. En dan in de Chances Are. Voor de kleuren uit te blenden. Ik ga ook deze gebruiken om te highlighten. Ik weet niet wat dat gaat geven. Dat gaat waarschijnlijk wel een beetje... Geen idee of dat goed gaat uitblenden. Maar we zullen het gewoon proberen. Een beetje voorzichtig zijn aan die wenkbrauw. Dat ik zeg maar die lijn van die wenkbrauw niet gaan wegwrijven of kapot wrijven. Ik ga met dezelfde kwast, deze, dat is trouwens de Luxe Highlight 105 van Zoeva. En de Chances Are, dat is de lichtst blauw-groene kleur. Een klein beetje meer dat blauw-groen naar voren laten komen. Die highlight is zo iets meer groen, geel-groen. En ik ga eens proberen in die Big Bangs te gaan. Dat is nog een totaal andere kleur. Hier een NYX Professional Make-up 05 kwast. En daarmee ga ik dat een klein beetje overal zo, een beetje door elkaar gaan blenden. Die Baby Mary Jane ga ik ook wat highlights aanbrengen. Hier op mijn neus. Ik heb die brug hier. Ik ga hier de MyKit Co Pro My Detailing Crease, de 1.14 van MyKit Co gebruiken. Dat is een borsteltje die zeg maar, iets dunner uitveedt, met een iets puntigere tip. En dan ga ik in die Big Bangs, dat is in deze, waar het er een beetje glans zit, waar ik hier die contour mee gezet heb. Dan ga ik
hier een beetje meer sketchy gaan werken. Hetzelfde kwastje in de Act Naturally. En die Momamba. Het is een beetje Cirque du Soleil-achtig, maar I don't care. Ik zeg gewoon een freestyler. Uiteindelijk de enige kleur die ik nu niet gebruikt heb is de 5050's Olive Hue en Charmed. Dat zijn deze drie. Natuurlijk omdat deze twee kleuren wat bruine tinten zijn. En deze lijkt mij misschien iets te donker, glanzend. Dus dat is de basis die ik nu heb. Ik ga zeker nog een potloodlijntje even in mijn oog zetten. Ik ga kijken of ik daar ook een soort van blauw-groen heb. En dan gaan we beginnen met de groene stenen kleven. Ik heb ook nog glitter en zo, dus dat gaan we nu even doen. Dus ik heb hier bij mij groene glitter in verschillende formaten. Dus dit vol met steentjes, diamanten en ik heb eigenlijk hier drie verschillende soorten Swarovski stenen. Dat ik zeker ook ga gebruiken. They're very blingy, dus dat gaat super tof zijn. Wat fake edelstenen. Dus ik wil het echt zo nog een beetje interessanter maken nog, door eindelijk van alles te gaan kleven. Het ziet er altijd mooi uit. En ik ga al die dingetjes gaan vastkleven. Toch zeker de steentjes en zo. Met een lash glue. Dit is de Duo Adhesive. En een pincetje. Let's get started. Misschien beginnen met de grootste dingen eerst. En ik ga dat proberen zo symmetrisch mogelijk doen. Want ik hou van symmetrie. Toch zeker in zo van die plakdingen. Dat ziet er al wat interessanter uit, hè. Er zit zoveel werk in die YouTube-video's maken, zeker eens nog de make-up-video's. Dus geef die video hier zeker al een duim. Terwijl ik hier bezig ben met al die dingetjes te kleven op mijn gezicht, speciaal voor jullie. Voilà, en dat beëindigt een klein beetje de video van vandaag. Ik heb ondertussen een groen truiken aangedaan voor de foto's straks. Alles moet natuurlijk een beetje passen bij elkaar. En wat vind je ervan? Ik vind het mooi. Laat eens even iets na wat je van de look vindt. Ik heb even mijn boeken hier moeten neerleggen, want mijn camera registreert mijn gezicht niet meer als gezicht. En ik focus alleen maar op de gezichtjes op mijn boek. Dus de rest van mijn beeld is constant wazig. Ik hoop dat dat niet voor de rest van mijn beelden was, want anders wordt dat een ramp voor dat te editen. Dus dit is een beetje mijn look. Geïnspireerd op de Emerald City van The Wizard of Oz. Waar dat iedereen volledig in het groen is en groene kledij draagt. Ook groene make-up, ze hebben ook groen haar en zo. Als jullie ideeën hebben of als je een bepaald thema wilt dat ik eens aansnijd. By the way, dit is ook ineens een thema van een van mijn favoriete films. The Wizard of Oz, de oude versie. I loved it. Ook de nieuwe film vond ik ook geweldig. Als jullie nog ideetjes hebben, mag je dat gerust hierna laten in de reacties hieronder. Geef de video hier zeker een duim als je hem leuk vindt en vooral als je de make-up mooi vond. Abonneer ook op mijn kanaal door op het cirkeltje te duwen hier op het einde van de video. Dat zullen we ongeveer hier vinden. En dan zie ik jullie graag terug bij de volgende. Alright? Ciao. Bye. It's glitter. It's magic. It's so gay.